Yes, het is year 2020. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. 2020 heeft mee te maken met verandering, een heleboel verandering. Eind en nieuw beginning, oké? Eind van problematische situatie en dan krijg je een nieuw beginning. Sommigen van jullie dat het geholpen om zwanger te raken. Ken, maar wees voorzichtig. Het is goed. Ik zie geen meer dit. Ja. Transition with a kind that was in some sort of a problematic situation for mensen die have kind. But it is about eind, a new beginning and positive new beginning. Dus in January hebben jullie mee te maken met je vader, een boss, authoritarian information. Van authoritarian, some sort of a news that come up. Mensen now recognize some sort of a oneerlijk situatie that was creëerd. Problematic situatie. Sommige van jullie is sick in de maand van January, of je vader of je ouders, oké? Dus wees voorzichtig, nieuws komt in. Maar als je bent sick, je gaat beter voelen, oké? Dus dat is, oepsie daisy. Dan hebben wij dat in februari help komt, financial help komt voor jullie Leo's. Problematische situatie waar je bent op zoek naar geld. Geld komt voor jou in de maand van februari. Heleboel informatie komt uit in februari, maar je krijgt financial steun. In maart hebben jullie issues, probleem, waar een eind is hier. En een eind is hier voor jullie Leo-man. Some sort of a problematic situatie met overheid, institutie, organisatie. Een eind is hier. Saturn ga je weghalen uit some sort of a corporation institution. Dat was niet waar je moet zijn. Oké, en eind komt omdat this corporate institution is van op de hoogte dat sommige van jullie Leoman krijgt de baan. Die is nou, het is een situatie waar problematische situatie met een corporate institution. Dus op de workfloor. Met je boss, problematische situatie. Dus ik ken dat je wordt ontslagen in de maand van maart. Dus wees voorzichtig, oké? Dus januari, je komt achter en recognize dat een vriend, een kennis, je vader, it was all over geld, oké? Dus we hebben mee te maken met een eigen spirit of een eigen authority figure dat zit te bekijken iets en jullie leren nou recognize dat deze persoon heeft je verbruikt om te verdienen, dat soort of thing, okay? And so it says it was illegal or whatever and now you word verlossen daarvan. Dus we hebben vuur in January, water in February, and in March we have the harder, the world bring an end naar some sort of a problematic situatie voor jullie Leo's. Als we kijken de volgende 3 maanden, we hebben lucht, we hebben de zon en we hebben de duivel. Now, in de maand van april, we hebben de situatie waar de maand van april hebben de energie van de rechter. En de rechter is some sort of a vragen. Jullie Leo's vraag voor iets. So it's just do een aanvragen in de maand van april. Dus jullie Leo's gaat een aanvragen in de maand van april. De aanvragen is over some sort of a contract of so. Some sort of a aanvragen dat je gaat even doen. Oké, dus je gaat iets aanvragen in de maand van april. Oké, direct, some sort of a communicatie for some sort of a
aanvraagt wat je doet. Either voor je kind of voor je familie. Oké. Nou, als we bekijken die energie van mei. Mei heeft mee te maken met iets met de Belastingdienst voor jullie leiders in mei. And it is zoiets als a visman. Dat misschien is je boekhouder of zo heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. De Belastingdienst heb jij aangepakken. Je hebt doorgegeven aan de Belastingdienst. Dat is een visman heeft het gedaan. Oké. En je komt hier van de problematische situatie af. Oké. Dus misschien deze man was je boekhouder of zo. En heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. En de Belastingdienst, je geeft het op, dat is je boekhouder. In de maand van juni is niet goed. Voor vrouw is niet goed. Problematische situatie voor vrouw in de maand van juni. En jullie vrouw in de maand van juli, there is a negative forces that control you in de maand van juli. Het is niet goed voor meestal van jullie, mannen of vrouw. Verdriet in de maand of juni. There is some sort of kijk, als je bent iemand die double in negative forces en dat soort of ding, je wordt gepakt waar die wil dat jij nou terugbetalen. Dus Leo's, ik heb altijd aan jullie verteld, als jij deze mensen vraagt om dingen te doen, je moet betalen. De mensen die neem je geld om de dingen te doen, vertel je niet dat je moet wel betalen. Dus en dat is de afrekening, oké? Dus april, mei en juni, especially juni. April en mei is goed, juni is niet goed. Wanneer deze negative energy en deze negative situatie is daar, het is niet goed. Wees voorzichtig wat je doet en hoe je dingen doet. Alright, we gaan even kijken. De maand van juli. Je komt achter je vijand op de workfloor. Je staat je steken en je beschermt jezelf van je vijand. Oké? Je krijgt some sort of a breakthrough. Je vijand heeft deze break opgesteld en gestuurd. Wees voorzichtig wat je doet en met wie je doet, oké? Omdat je vijand is daar niet goed bezig. Je vijand creëert chaos. Dus wees voorzichtig. Augustus, some sort of a rise come up. And so it says, you rise naar je man in, on the lawn, some sort of an international rise. Kom op in de maand van augustus. Nou, ik weet het niet, maar is zo is als jullie leren gaat reizen naar een man. En wat men wees kan of tweeling in een ander land. Wees voorzichtig, oké? Weet je, deze persoon betaalt voor je reis en dat soort ding. Maar die man is in problemen in de ander land. En je bent daar niet van op de hoogte. Dus het is zoiets als een man die zegt, oh, moet je komen even bij mij en bla bla bla. En deze man heeft problemen. Oké, daarom deze man kan niet naar jou naartoe komen. Oké, deze man is een water- en weeskal of tweeling en die heeft problemen in een ander land. En is het zoiets als je reist naar de ander land en je komt achter this. Dus. Dan we bekijken de maand van september. En september komt heleboel geheim over het kreef, vis, kreef of scorpion en heleboel geld. This is a younger person. En deze jonge person, de geheim is nou uitgekomen dat deze jonge person kunnen opgelicht, kunnen samenwerken met oude investors, oude mensen van een ander land, oude criminal. This is a whiteboard criminal van een ander land en heeft opgelicht een heleboel geld en is je kind. En je komt hier achter dat je kind is hierbij betrokken in. Dan zien wij, het is moeilijk
juli, augustus en september. Het is moeilijk. En weet je, jullie tweeling, jullie weeskal dat je in een relatie met een tweeling of ga naar een buitenland een tweeling te gaan bezoeken in augustus. Je weet niet af te wachten. Het is niet goed. Niet doen. Oké? Niet doen. Nieuw start in oktober. En jullie Leo's is as if je wil een nieuw start. En je reist naar een ander land. En in oktober je denkt dat alles. En je recognize dat this new start gaat niet binnenkomen. It's so it says. Je komt achter dat iemand laat je even reizen naar een nieuwe land. And now you recognize, hey, the person heeft gewoon zoetjes aan mij gegeven. Wat hij vertelt en wat hij of zij vertelt was niet gebaseerd op feiten. Die heeft mij gereizen hier en nou je ziet dat je hebt meer problemen dan je had in Nederland. Dus is een situatie waar nee, oké. Maar ik zie dat je gaat toch gaan. Maar in de maand van november dan recognize je zo, oké. Ja, heb ik die eerste beslissing gedaan. En het is omdat je bent zo. Je bent snel. Je doet dingen snel en niet denk van voordeel en nadeel. En het is een ding, hè. Het is zoals als jullie Leo's is of iemand ontmoeten. En je gaat spring daarin. And then recognize you, okay? The energy van Jupiter is here in November, okay? And you recognize that the offer that je had gekregen in the jaar en je hebt het genomen, je wist dat je had het niet genomen. Je dacht dat het was waar je geluk is. But now you recognize, nee, this is the offer that ik heb gekregen is niet gebaseerd op feiten. This is the energy van the cat, the fish, the fox. Okay? Dus je krijgt een aanvraag of je krijgt een offer van een international corporation en weet je, iets zit daarachter dat is niet goed. En in november you recognize, oh, ik had dit niet gezien aankomen. Ik had het niet gezien. Oké? Dus ik zal jullie waarschuwen, whatever offer dat je krijgt, en dit komt op van een international corporation, wie zit daarachter? En wat men weeskal er tweeling. Oké? En als die zegt, oh, we moeten reizen naar buitenlanden, bla bla bla. Nee, nee. Allegene in de lichaamscyclia blijft waar je bent, oké? December, problematische situatie met je vrouw, of met iemand waar het heeft mee te maken met een heleboel geld. Dus het is zoiets als jullie Leo's een probleem om een heleboel geld terug te betalen aan een stiermaker of steenbok. Een heleboel probleem. Ik weet niet als dit is je moeder of wat, oké? Maar een heleboel problemen. Oké? En ik zie dat sommige van jullie Leo gaat even vragen, hey, kan je mij even geld lenen? Oké, ik ben in financial problem. Maar je komt op Leo's met een heleboel financial problemen. Dus wees voorzichtig in this year. En het is zo, het is een oude person. Je gaat de oude person even repoppen en zeggen, hey, kan je mij financial helpen? Ik heb iets en ik wil hier out. En dat soort dingen, weet je. Ik zie dat een steenbok is de enige persoon dat blijft trouwen naar jou natuurlijk. Enige persoon. Oké, we gaan even de huizen kijken. Nou, in de eerste huizen is zoiets een heleboel van jullie recognize dat een Leo en zijn vrouw, of een Leo en
haar man is niet eerlijk. It is now jullie layers recognize. Oh God. Zo heb ik dit niet graag gezien. It is so, it says januari is wanneer je recognize. Hey, die mensen zijn niet goed bezig. Hoe kon ik dit niet had gezien? Maar ja, mensen kunnen zo een goed mask opzetten, dames en heren. Je gaat echt niet jezelf hier kapot aan maken, oké? Geldwijs in het tweede huis is goed geld. Je wil genoeg hebben om te eten, niet extreem, maar je hebt genoeg om je rekening te betalen. Dus it is good in this year, oké? En het zit in je tweede huis. Maar een problematische situatie met de stier is now over. Een heleboel van jullie had problematische situatie met de scorpion en de stier. It is now over. In het derde huis van environmental. Dat betekent in de algemene, in de maatschappij, hebben jullie leeuw problematische situatie met institution. Oké. Dat komt op, maar dat wordt afgesloten. Dus, maak hier geen zorgen. Dan, als we kijken, je family, problems. Er is geen communicatie tussen u en je family, maar je bent blij. Je bent zoiets als, oké. Het is goed met mij, weet je. Ik ga mijn leven op. Ik snap het wel. Ik ben goed zo. Oké. In your house, Leo, that this is the 5th house, it is good. Problems that you have met de belastingdienst worden opgelost omdat je gaat even doorgeven dat een visman is degene dat doet je dingen. Dus je gaat even wijzen, ik heb het niet gedaan, het is een visman dat heeft het gedaan, oké? Dus probleem met de belastingdienst wordt zo opgeleverd, want die recognize wat is gebeurd. Oké. Dan we zien vrouwen, je hebt het moeilijk thuis. Je hebt het echt moeilijk thuis. En zo is het vrouwen, je had iets gedaan bij iemand dat was niet door de bocht. En ik praat over vrouwen die verbruiken zwarte magie, alle de dingen. Je kunt iemand some sort of love spell and now deze person het draait tegen jou, oké? Dus als je door een love spell om iemand in je leven te trekken, nou de love spell gaat en een probleem tussen u en je partner. Dus vrouwen, en vrouwen, wees voorzichtig. En dit is wat ik zeg. Jullie kunnen volgen aan de mensen te doen love spell en dat soort dingen. Het is niet goed, dames en heren. Deze planeet is over vrijheid. Oké? Je hebt vrijheid om te doen wat je wil. Als u graag love spell gebruikt om iemand anders te controleren, je krijgt chaos, omdat wanneer de love spell is afgelopen, de vechtpartij begint, omdat het was niet geduld voor jullie twee in dat relatie in te zitten, oké? Nogmaals, mensen die gebruiken zwarte magie en dat soort dingen. Je weet niet hoe de dingen zitten in elkaar. Mensen kunnen zeggen, nee, ik neem je eerkens en die kan het rekenen voor jou. Ha! Maar je hele leven, je gaat daar betalen voor. Oké? En als jullie, weet je, in Nederlands is zo dat je ontmoet heel veel mensen en de rest. Dames en heren, geven en nemen. Als je dat gewoon iedere keer geven en nemen. Als je doet zwarte magie om iets in je leven te krijgen, het komt, maar ik ga niet blijven, oké? Als je doet de zwarte magie om iemand in je leven te brengen en vasthouden, het gaat niet goed, oké? Omdat
Als diegene mag niet bij jou zijn, die gaat weg. Dus maakt niet uit, is either die maak je dood, maar die gaat weg, oké? Now, some sort of a brick komt, maar de brick is niet zo leuk. Some sort of a kort termijn contractual. Ik kan iets wat voor een kort termijn, het wordt behendig. En het is zo, het says, oké, ja, is goed, prima. It is what it is. Ik ga even door, oké? Dat some sort of a break komt, iets is beëindigd. En prima, is goed, ik vind het goed, oké? 8 house. 8 house is de house van de Scorpionetje. En de 8 house heeft mee te maken met de international corporatie. Maar this international corporatie, wees voorzichtig. Omdat een watermanweeskal of tweeling dat zit achter international corporatie is zoiets als deze man en zijn vrienden en kinderen. En gaat jou even helpen om te gaan reizen naar een land. Maar nee, honey child, ja, misschien kom je niet terug naar Nederland, oké? Dus ik vertrouw dat offer niet van dat international corporation. En het is zoiets als de kennis voor jou is een watermanweeskal of tweeling. Nee. Maar ja, nee. Een groep van zakenman zit iets te doen dat is niet door de bocht. Maar ze worden gepakt, oké? Het zoals als een groep van zakenman gebruikt een viskreef of scorpion om iets te doen. Dat is niet door de bocht. En dit is in de 9 house. De 9 house. Dus die gaat nou recognize dat een groep of international zakenmensen hebben iets gedaan. Maar het is niet door de bocht. En het probleem is dat ze wordt gepakt. Oké, ze wordt echt gepakt. Dan bekijken wij de 9 house. En ik zie dat helemaal voor jullie is open voor some sort of a new start. Helemaal van jullie is zoiets als, ja, het is tijd voor mij om een nieuw start te krijgen. Ik zie dat je probeert een nieuw band te krijgen en dat soort of ding, oké? Omdat je recognize, oké, iets werkt niet, iets lukt niet. Ik wil een nieuwe start voor mezelf. Je gaat even gaan solliciteren of zo, oké? Dus zoals je bent zelfstandig voor een tijdje en dan je gaat solliciteren. In de 11 house is zoiets als je gaat even achterkomen dat watermanmensen is niet te vertrouwen. Watermanmensen is niet te vertrouwen of there is some sort of a fraud in een overheid instelling, fraud met ambtenaar. Oké? En zoals als je vraagt voor iets, maar je hebt het niet gekregen. En zoals als jij krijgt de hulp dat je hebt niet nodig, oké? Ja. Alright, dan we kijken de 12 house. En ik zie dat je een steenbok blijft trouwen. Of je blijft trouwen tegen een steenbok. Is als if iemand wil je betalen om iets te doen of some sort of informatie te krijgen en je doet het niet. Je zegt nee, deze persoon blijft trouwen naar mij. Ik blijf trouwen naar de persoon, oké? Dus is een situatie waar iemand ga je even betalen om iets of some sort of data en informatie en je zegt nee. En het is een situatie waar jullie gaan blijven trouwen en beschermd als steenbok. Voor de reden is dat je recognize dat mensen is niet eerlijk. En je gaat blijven trouwen en beschermd als steenbok. Ik ken ook dat familie en vrienden willen chaos maken in de steenbok world. Je zegt nee, die hebben niks gedaan en ik ga ze niet flikken. Oké? Nou, de engel van liefde is hier.
And on the brick was gaat vooruit gaan, doorzetten voor morgen in dit jaar. En het gaat goed komen. Dames en heren, ik hou van jullie. Ik ga water drinken. Mijn ogen zitten branden. Namaste.